urven kreeg, mij digeres bemongen. In het onleeg soms, maar neer van plak verkrongen. Sjoch Fries en vreemdeling hier jem niet gedwongen. San trouw, san faasje, zulke sterke gongen. Willem de Veroveraar gebruikte in de 11e eeuw paarden die grote overeenkomsten hadden met het Friese ras. Uit deze tijd zijn meerdere afbeeldingen bekend van ridders op Friese lijkende paarden. Tijdens de kruistochten en later in de 80-jarige oorlog is het zeer waarschijnlijk dat het Friese ras gekruist is met Arabische en Andalusische paarden. De uit 1586 stammende ets van de Hengst Frieso van Don Juan van Oostenrijk te Napels is heel bekend. De officiële oprichtingsdatum van het Fries paardenstamboek, tezamen met het Fries Rundveestamboek, is 1 mei 1879 in herberg de Treijeromers te Roodehuizen. Het predicaat koninklijk is aan de vereniging toegekend bij het 75-jarig jubileum in 1954. Mooie hollen, had er een mooie halsvorm, is je mooi zwart, had je een protemaan. Dat is gewoon belangrijk bij raas. En dan gooi je naar de bouw. Een van de meest opvallende kenmerken van het Friese paard is natuurlijk zijn diep zwarte kleur. Mooi klein sprekend hoofd met een mooi helder oog. Kleine oortjes, mooi gevormd. Bij voorkeur een mooie gewelfde hals. Een volle staart. Prachtige manen. En daarnaast natuurlijk de heel bekende en opvallende fieterlokken, zoals we dat op zijn Fries zeggen. In het Hollands wordt dat vaak omschreven als sokken. De bouw van het paard kun je niet specifiek Fries gerelateerd omschrijven, omdat dat eigenlijk voor alle paardachtigen geldt. Het rechthoeksmodel. Op het Friese platteland is het Friese paard aan het einde van de 19e eeuw vooral een uiting van welstand, waarbij het werd ingezet als de boerenstand ter kerke ging. Aan het einde van de 19e en het begin van de 20e eeuw volgde een zeer moeilijke periode. De boeren gingen uiteindelijk over naar de zwaardere rassen of kruisten het Friese paard hiermee. Dit werd het Friese ras bijna noodlottig. Gelukkig waren er Friezen die het ras van de ondergang wilden behoeden. Zij hebben de fokkerij een nieuw leven ingeblazen door een deskundig aankoop- en fokbeleid van de nog aanwezige, kwalitatief voldoende, volbloed hengstveulens. Het beleid had succes en het Friese ras werd hierdoor van de ondergang gered. Na 1913 was er geen andere keuze meer. Het Friese paard moest kunnen concurreren met de bovenlander. Er werd vooral gefokt op kracht in plaats van op luxe. Het Friese paard werd daardoor wat kleiner en zwaarder van vorm. Zo ontstond er een type dat we nu niet meer graag zien. We willen het oorspronkelijke luxe en langgelijnde type weer terug hebben. In de jaren 60 volgde een crisis in de fokkerij. Aangezien de boerenbedrijven gingen mechaniseren, werd het paard overcompleet. In 1965 stonden nog maar zo'n 500 merries ingeschreven in de registers van het stamboek. De landelijke rijvereniging De Oorsprong heeft in 1967 een kruistocht gemaakt door de provincie Friesland om daarmee het Friese paard te propageren. Van 28 maart tot 1 april trokken stoetliefhebbers met hun Friese paarden van Huis ter Heide naar Workum. In de daaropvolgende decennia was er weer een aanzienlijke groei van het ras. Sinds de Fries toch ook meer gebruikt wordt in de dressuursport, is er wel meer aandacht voor de wat gewenste voorbeelengte, omdat het Friese paard vanuit de landbouwperiode toch wat kort geblokt was om meer power te hebben voor het zware boerenwerk. En daarbij gebruikte men bij voorkeur kortbenige paarden met meer massa. Maar vanaf de tweede helft van de jaren 80 is er toch wel duidelijk een omvorming bezig met de nadruk op de Fries in de sport.
En dat heeft ertoe geleid dat men ook vanuit foktechnisch oogpunt meer aandacht is gaan besteden aan hengsten die met name verbeterend werken op de voorbeenlengte. Omdat meer voorbeenlengte gewenst is om een wat royaler ontwikkeld paard te krijgen, dat ook qua verhouding in de wedstrijdarena zich beter kan meten met de andere rassen in de dressuursport. Dat een wat gedrongen, kortbenige Fries een ander beeld geeft, dat is minder gracieus om naar te kijken en ook minder in staat is tot het gevraagde in de hogere dressuursport. Het Friese paard is vaak gebruikt als oorlogspaard. Daarna is het met name heel populair geworden in de 18e eeuw met het harddraven. Na die periode waarin de Fries met name furoren maakt bij harddraverij in Friesland, werd het veelvuldig gebruikt als stuigpaard voor de sjees. En natuurlijk, een van de allerbelangrijkste aspecten, het boerenwerkpaard. Het Friese paard werd tot diep in de 19e eeuw natuurlijk gebruikt op de boerderij als werkkracht. Een van de belangrijkste kenmerken van de Fries is natuurlijk zijn werkwillige karakter. Daardoor was hij goed in te zetten als boerenwerkpaard. Vaak als jong paard al ingespannen werd naast een meer ervaren paard. Daarvoor waren Friese paarden heel geschikt omdat ze gemakkelijk nieuwe dingen oppakken. Het Friese paard is vanaf de periode eind jaren 60, begin jaren 70 eigenlijk definitief omgevormd naar een min of meer gebruikspaard, een sportpaard en een vrije tijdspaard. En daarmee is het eigenlijk de landbouwstatus voorgoed ontstegen. Nou, de hengstenkeuring zoals we die heden ten dagen kennen is uitgegroeid tot het evenement van het jaar voor duizenden bezoekers die elk jaar trouw naar Leeuwarden reizen om dat topevenement mee te maken begin januari. Een 3-daags festijn wat zijn weerga niet kent in de hippische wereld in Nederland. Er is geen hengstenkeuring te vinden in Nederland die zoveel bezoekers trekt. Oorspronkelijk werd het keuren van de stamboekhengsten wat op diverse plaatsen in de provincie gedaan. Daar werd op van tevoren vastgestelde plaatsen, tijdens een zogenaamde rondgang, werden die hengsten dan beoordeeld door de inspectie. Om op die manier weer de goedkeuringstermijn verlengd te krijgen voor een nieuw jaar, of voor een volgend dekseizoen. In de 60er jaren vond dat soort keuringen op wat groter schaal op een tweetal plekken in Friesland, te weten Leeuwarden en Sneek. Werden ze veelal buiten op straat beoordeeld en gekeurd. De inspectie, dat zijn in de meeste gevallen in de historie, waren dat een drietal mensen die verantwoordelijk waren voor het beleid. Het show-element speelt bij de huidige hengstenkeuring een belangrijke rol. Je kwam met een paard naar de keuring, dat zette je voor de jury neer, netjes gepoetst en voorbereid. En dat werd op dat moment gewoon door een drietal deskundigen bekeken en beoordeeld. Je moest stappen en draven en dan werd bepaald of het in het stamboek opgenomen werd of niet. Er was verder geen gedetailleerd omschrijven van het paard. Dat doen we nu wel.
Nu hebben we aan de hand van een lijst die opgesteld is door uiteraard de Fokkerijraad in samenspraak met de verantwoordelijke inspectie, is een lijst opgesteld van een aantal punten waaraan een paard moet voldoen. In 1953 werden er plusminus 10 tot 12 hengsten meestal aangeboden voor zo'n voorlopige goedkeuring. Tegenwoordig worden de jonge hengsten in 3 bezichtigingen geselecteerd voor het verrichtingsonderzoek. Bij deze bezichtigingen gaat het erom die hengsten te selecteren welke qua exterieur, beweging, gezondheid en stamboom aan zeer hoge eisen voldoen. De laatste jaren worden per jaar 300 jonge hengsten bekeken, waarvan er 30 worden uitverkoren voor het verrichtingsonderzoek. Van deze 30 hengsten bereiken gemiddeld 5 tot 8 hengsten het hoogst haalbare, namelijk het ingeschreven worden in het stamboekregister voor hengsten van het KFPS. Ze moeten dus, zeg maar kort samengevat, aan het werk, zowel aangespannen voor de wagen als onder het zadel. Ze worden door een team van deskundigen dus gereden. Er is een trainingsleider die dat geheel begeleidt. Ze worden 5 dagen in de week, wordt er echt mee gewerkt, iedere dag. Er zijn momenten van beoordelingen ingebouwd waarbij de hengstenkeuringsjury die ze heeft aangewezen voor het verrichtingsonderzoek dus ook op gepaste tijden langskomt om te kijken hoe of de vorderingen zijn. En er wordt in overleg met de trainingsleider en niet in de laatste plaats ook zeker met de eigenaar wordt gekeken of zo'n hengst kans maakt op een eventuele goedkeuring. Galop spreekt in de keuring een hele belangrijke rol. Omdat in de dressuursport, waar Friese paarden tegenwoordig ook veelvuldig hun opwachting maken, de galop natuurlijk ook een heel belangrijk onderdeel is geworden. Sinds de enorme opleving vanaf de jaren 70 tot tegenwoordig heeft dat ook geresulteerd natuurlijk in een wereldwijde belangstelling van Friese paarden. Ja, per vliegtuig op gezette tijden behoorlijk wat Friese paarden her en der over de wereld uitwaaieren en er ook voor zorgen dat er in al die buitenlanden ook nog altijd vanuit Drachten geregistreerde Friese fokkerij ontstaat. Een evenement als bijvoorbeeld de hengstenkeuring in januari in Leeuwarden, die heeft natuurlijk een behoorlijke economische impact, 10.000 tot 15.000 mensen. 3 dagen lang hier in Friesland op een of andere manier toch een behoorlijke som geld besteden. De centrale merriekeuring van het KFPS, die kennen we natuurlijk ook sinds jaar en dag, vindt traditiegetrouw plaats begin oktober. De vrijdag veelal de jeugd wordt gekeurd, de enters en de twenters en de veulens. Zaterdag de overige rubrieken van oudere merries en dan wordt aan het eind van de dag de algemeen kampioen van het betreffende jaar gehuldigd. En dat geldt ook voor de jeugdkampioen. Het belangrijkste wat we bereikt hebben is dat het Friese paard bloeit als nooit tevoren. Met name de populatieomvang is daarvoor heel belangrijk. Er zijn nu 70.000 geregistreerde paarden, dat is meer dan ooit. En dat is ook belangrijk om een gezond fokprogramma te voeren. Er zijn 2 dingen waar we ons nadrukkelijk mee bezighouden. En dat is in eerste plaats het verder ontwikkelen van het Friese paard als vrije tijdspaard. En waar we de lat ten aanzien van de sport toch in de komende jaren weer wat hoger gaan leggen. Dat het Friese paard toch ook in de hogere categorieën van de sport meer succesvol wordt. Daar is het fokprogramma op gericht. En de tweede ontwikkeling waar we fors op inzetten is het ontwikkelen van het buitenland. Het is nu al zo dat een groot gedeelte van de Friese paarden in het buitenland staat.
En dat groeit nog steeds. En we zijn daar ook heel actief mee bezig om de buitenlandse markt verder te ontwikkelen. Oerurven kreeg mij digerens bemongen. In het onleeg soms, maar neer van plak verkrongen. Sjoch Fries en vreemdeling hier jem niet gedwongen. San trouw, san faasje, zulke sterke gongen.